Stelletje boomschoos kwakkels. Goedenavond. Na alle commotie over paardenvlees een nieuwe kwestie. In Zweden is een grote partij Nederlands vlees uit de handel gehaald. Jeroen, of het nou gaat om paardenvlees, wat is er aan de hand met die vleessector? Ja, het is een industrie, het gaat over geld. Denk maar na dat paardenvlees, dat goedkope paardenvlees, dat wordt verkocht voor dure rundvlees om geld te verdienen. En ook in dit geval, in deze sector, is het heel gebruikelijk dat er door heel Europa geshopt wordt naar goedkope leveranciers van vlees. Leveranciers die misschien op papier wel aan alle voorschriften voldoen, maar ja, om goedkoop vlees te kunnen leveren, die regels in de praktijk niet naleven. Jeroen vanuit Enschede.